en welkom bij een nieuwe Boeien. Mijn naam is Paula en vandaag wordt een beetje een bijzondere aflevering. Ik mag namelijk een kijkje gaan nemen bij de tentoonstelling in het Limburgs Museum Paul van Loon, de andere werkelijkheid. Vandaag is de perspreview. Ik ga ook proberen om deze video voor jullie vandaag nog online te krijgen. Dat wordt een beetje even plannen en kijken hoe ik dat ga doen. Dus de vlog is waarschijnlijk wat later dan wat jullie van mij gewend zijn. Dus sorry alvast daarvoor. Maar het is wel heel erg tof. Ik mag jullie de tentoonstelling gaan laten zien. Ik ga Paul nog wat vragen stellen. Dus let's go. Er staat al een oude bekende hier op mij te wachten. Namelijk de Griezelbus. Maar goed, snel naar binnen. Want ik ben heel erg benieuwd hoe de tentoonstelling eruit ziet. Maar daar is mijn busje. Nou jongens, het is een beetje donker, maar welkom in de andere werkelijkheid van Paul van Loon. Je wordt hier gelijk al welkom geheten. En hier links zie je gelijk dus zijn werkkamer. En dit komt dus echt allemaal uit zijn kamer thuis. Dus ik weet niet hoe die kamer er daaruit ziet, maar hier staan dus al heel erg veel spullen. En ja, ik weet niet hoe die het, waar dit allemaal laat. Dit is dus zijn werkkamer. Ik ga snel door naar de andere stukken, want dit is echt allemaal zo tof, jongens. Kijk wat hier achter mij staat. De Griezelbus. Hij staat nu buiten op het plein, maar hier staat hij dus ook gewoon in de tentoonstelling. 26 meter lang. En de echte was al zo klein. Maar ja, hier is zoveel te zien. Ook oude tekeningen van Paul. Ik ga jullie niet al het gras voor de voeten wegmaaien, want ja, het is echt waanzinnig. Je moet gewoon even komen kijken. Maar dit is het heksenbos van Fuchsia. En je kan hier dus, om in de Griezelbus te stappen, kun je dus doorreizen naar andere werkelijkheden. Werkelijkheden. In de boeken van Paul. Want hier sta ik in één keer in het bos van Dolfje Weerwolfje. En je kan hier dus ook allerlei spelletjes doen. Heel erg leuk. En dit is wel een beetje eng. Dus dit is niet voor de gevoelige typjes. Hier stappen we de wereld in van de Griezelbus. En voor wie de boeken kent, is ook bekend met deze stoel. Ik ga hier niet op zitten. Maar ik nodig je uit om het zelf te ervaren. Ik ga er even snel doorheen lopen. Echt, het is waanzinnig mooi weer. Het is echt super. En ja, dit is de schrijfkamer van Paul. Waar je dus zelf ook je eigen Paul van Loon verhaal kan schrijven. Of in ieder geval, je kan hem helpen met zijn verhaal af te maken. Dus dat kun je hier doen. Hier staan nog stukken van Ravelijn. Je leert om te tekenen met tips van Hugo van Look. En hier kom je dus ook in het klaslokaal van Meester Kikker. Nu heb ik jullie echt in een notendop de tentoonstelling laten zien. Morgen opent die en ik ben ontzettend benieuwd wat jullie ervan gaan vinden. Dus laat het me zeker weten in de comments. En voor wie er niet bij kan zijn, geen zorgen. Ik ga morgen alles voor jullie livestreamen. Dus morgen ben ik weer hier en ga ik jullie nog een kleine preview geven. Ja, en ik ga Paul nog even zoeken, want die is er ook nog. Dus die hoop ik zo nog even te spreken voordat alles hier op slot gaat. Nou jongens, zometeen een bijzonder moment. En de rest van de pers is al allemaal naar huis. Dus we hebben een boeienprimeur te pakken. Het laatste tekstbordje gaat Paul er zelf zo meteen tegenaan plakken. En dan is de tentoonstelling helemaal af. Dus dit is wel even een mooi momentje. Ja, nee, het mag hoor. Doe maar. Daar, op die plek. Oké. Sorry hoor. Deze is voor Karen, de laatste. Dus die ga ik nu aanbrengen. Karen. Zo. Ja. Voilà. Leuk hè? Nou, hier is hij dan weer. Paul van Loon. Wat leuk dat je er... Met Paula. Ja, inderdaad. Paul en Paula. Paul en Paula. Dan kunnen we een duo, Ja. een duo worden. Heel erg leuk. Hey Paul, je staat hier nu in jouw eigen andere werkelijkheid. Ja. Wat vind je ervan? Ja, ik vind het fantastisch. Het is overtreft al mijn verwachtingen en dan is het nog mooier. Ja. Ja, het is heel erg mooi. Het is heel knap gemaakt door
Het Limburgs Museum en Theo. Ja, Theo is de echt maker, heel, Theo is een tovenaar. Echt hè? Ja. Ik hou van Theo. Wij ook. En lijkt het nu ook een beetje op de andere werkelijkheid in je hoofd? Het is het gewoon. Ja, het is echt, mijn boeken zijn zo tot leven gebracht. En zo is het. Als je wil weten wat er allemaal uit de boeken komt en hoe dat echt eruit ziet, moet je echt hierheen komen, want je weet niet wat je ziet. Ja. En heb je ook al een favorietje gevonden? Allemaal. Ja. Ik kan niet kiezen, het is me een paar keer gevraagd. Nee, het is allemaal verschillend. Het is de wereld van de griezelbus, de wereld van Dolfje Weerwolfje, de wereld van Fuchsia de mini-heks, Ravelijn kom je tegen, Meester Kikker. Het is allemaal zo mooi in beeld gebracht dat ik niet kan kiezen. Nee hè? Het zou hetzelfde zijn als kiezen tussen je kinderen. Dat, nee, dat doe je niet. gaan we dat ook niet doen. Nee, klopt. Nu hebben we ook nog een aantal kijkersvragen van onze vrienden op Facebook, dus dat zijn jullie ook. Hallo vrienden. Joachim die vraagt zich af, hoe kom je aan de ideeën om zulke leuke boeken te schrijven? En dan Joachim vraagt zich vooral af voor Dolfje Weerwolf, maar meer mensen hebben die vraag gesteld. Ja, dat kan ik jullie niet zeggen, omdat ik het eigenlijk niet weet. Die ideeën komen als een soort vonk in mijn hoofd op. En net als een bliksemflits in mijn hoofd kijk. En dan loop ik een tijd met zo'n vonk, met zo'n idee rond. En dan groeit het uit tot het een verhaal wordt. En als ik genoeg weet wat ik denk dat er in zo'n verhaal zal gaan gebeuren, dan ga ik schrijven. En terwijl ik zit te schrijven, zie ik als het ware een soort film in mijn hoofd. Zie ik van alles gebeuren. En dan schrijf ik op wat ik zie. Dus zo gaat het. Zo gaat dat, heel mooi. Dus dan zie je de film alvast in je hoofd en dan schrijf je het verhaal op. Gaaf. Haal je ook inspiratie uit je eigen jeugdverhalen, vraagt Jolanda. Inspiratie is een heel moeilijk woord, want het gaat gewoon om... Je moet een idee krijgen om op gang te komen. En eigenlijk, ik ga ervan uit dat alles wat ik ooit heb meegemaakt in mijn leven, vanaf dat ik geboren ben tot nu toe, zit allemaal ergens achter in mijn hoofd in een soort magazijn, in mijn onderbewuste. En daar komt alles dus uit. Dus ook ongetwijfeld dingen die ik in mijn jeugd heb meegemaakt. Ja, leuk. Fanny wil weten of je er ooit aan hebt gedacht of een boek voor volwassenen te schrijven. Nee, in die zin, ik heb er al heel vroeg beslist dat ik dat nooit zal doen, want dat doen andere schrijvers. En ik schrijf kinderboeken en dan vind ik het leukste wat er is, want dan kan ik veel meer fantasie in kwijt. Dus. En dan ben je ook gewoon heel erg goed in het. En alle volwassenen kunnen mijn boeken lezen. Klopt, dus dat is geen probleem. Ik zeg altijd, ik schrijf boeken voor kinderen van 6 tot 66 en ook voor iets ouderen van 9 tot 99. Kijk, helemaal dus iedereen kan ze lezen. Iedereen kan ze lezen en ze zijn ook gewoon echt heel erg leuk en spannend. Dank je. Ja, zeker. Even denken, waarom heb je altijd een zonnebril op? Vraagt Ilse. Ja, maar dat mag je helemaal niet vragen, want die vraag heb ik verboden. Dus en als je dat wil weten, dan moet je maar op mijn website kijken, want daar heb ik er iets over gezegd. Kijk, Ilse, dus gewoon even op de website kijken. En daar lees je het geheim van de zonnebril. Het geheim van de zonnebril, helemaal goed. En dan hebben we nog een laatste vraag van Agnes. En die vraagt zich af, waarom vinden wij mensen het eigenlijk zo leuk om af en toe een beetje te griezelen? Omdat het spannend is, denk ik, en het leuke van griezelen in een boek is dat je, als het te eng wordt, dat je het boek dan dicht kunt slaan. Ja. En dan ga je de volgende dag toch verder lezen, want je wilt wel weten hoe het afloopt. Het is gewoon leuk en je hebt het zelf ook toch een beetje in je macht. Het moet niet te gek worden dat je... Je hebt een verschil tussen griezelen en gruwelen, zeg ik altijd. Griezelen vind ik leuk en gruwelen gaat vaak te ver. Dat is weer iets heel anders. Zeker voor kinderen is dat niet leuk. Klopt. Nou, dit waren onze vragen en ook mijn vragen. Dus heel erg bedankt weer voor je tijd. Ga lekker genieten van de andere werkelijkheid. Ik ga weer kijken, dankjewel. Helemaal en ik hoop dat jullie allemaal komen kijken, want echt, ik denk dat je niet teleurgesteld zult zijn. Dat is heel erg mooi. Zeker. Dankjewel, Paul. Oké, doei. Nou, mijn vriend Beentjes hier gaat mij weer naar huis toe brengen. Nee, grapje. Maar ja, daar komt het eigenlijk wel op neer. Ik ga de vlog afsluiten. Doe hem even een duimpje omhoog als je het een leuke video vond. En vergeet niet te abonneren op het kanaal van het Limburgs Museum. Check morgen dus onze Facebookpagina rond 6:15. Nee, 6:15? Ik heb geen idee. 6:15, 7 uur begin ik met de livestream. Dus zorg dat je die gaat zien en dan ben je toch een beetje bij de opening van Paul van Loon, de andere werkelijkheid. Tot volgende week bij een nieuwe boeien. Hoi!